Zaligke! Krijg nou kerstballen. Wat doe jij hier? Kan ik beter aan jou vragen? Jij hoort in Spanje te zitten. Nee, jij hoort in Amerika te zitten. Ga even aan de kant, man. Dan geeft de kerstman hun een echte cadeau. Die hebben ze al gehad, geloof ik. Ja, volgens mij is er maar één manier om dit op te lossen. Piet, pak het cadeautje van Lorenzo uit Nijmegen. Je hebt toch rendieren, ik doe het met een paard. Wat heb je op je kin? Dit is pas een baard. Zonder baard lijkt je wel op Matt Smeets tijdens kerst. En alles rondom jou wordt oneindig uitgeperst. Van mij komen je programma's op tv. Mensen denken niet aan jou bij het kerstdiner. In het winkelcentrum neem je kinderen op schoot. Maar ik ga naar ze toe met chocola en pepernoot. Zet jezelf trouwens op de domme opa-lijst. Want deze kerstman is van niks aan Nederland afgereisd. Ik geef alleen cadeaus, ja de rest dat doet mijn elf. Je klimt nog op het dak, je doet nog alles zelf. Ga nou maar weg man, winter is niet jouw seizoen. Ik vraag om een schone sok, jij om een vieze schoen. Ik zit voor je stoomboot op Titanic 2 te hopen. Deze kerstman heeft geen staf nodig om te lopen. Je komt aan in je bootje met je bieten en je zakje. Trots sta jij ertussen in je Sinterzitterbakje. Sorry zei ik pakje, ik bedoel natuurlijk een jurk. Je bent geen Nederlander, geen Spanjaard, maar eigenlijk een Turk. Met Sinterklaas gaan tenminste alle nummers over mij. Een leuke nummer over Dennenblom, nou wees blij. Ik hoop zo erg dat die bel van jou verdwijnt. Weet je wat, steek hem ergens waar de zon niet schijnt. Dus pas maar op voordat je met de Sinterklaas. Fuck, je bent niets meer dan een Coca-Cola product. Wow, kijk hem nou, Sinterklaas met zijn grote boek. Luister pannenkoek, we hebben hier Facebook. Na een avondje hier, ben jij alweer op zee. Alleen Nederland houdt van me, de kerstman krijgt er twee. Misschien vind je het hier wel koud, maar verman je. En mocht je blijven zeuren, dan flikker je op naar Spanje. Beter ga je vliegen naar de Noppel met je slee. En als je dan vertrekt, neem die scheid over mee. Ik vernietig je, verkruimel je. Als een speculatie aan het eind van de dag is het nog dag Sinterklaas. Als je zo doorgaat, dan laat je me geen keus. Dan sla ik met mijn staf een rode Rudolfneus. Probeer het en dan smelt ik al die letters van jou. Dan heb je helemaal niks meer, want je had ook al geen vrouw. Ha. Weet je, Kerstmis, dat is niet eens je eigen feest. Je bent fictief. Sint-Nicolaas is er echt geweest. Hallo, kindertjes. Dan? Ze komen wel eens langs in december. Jongens, ruimen jullie het zelf wel weer op? Yo, what up, gasten? Hey, mensen. Bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Banja Movies, tweet deze video met hashtag Team Kerstman. Of hashtag Team Sinterklaas. Team Sinterklaas? Iedereen weet dat de Kerstman heeft gewonnen. Nee, echt gewoon niet. Zeker niet. Jawel. Weet je, je kan erachter komen door hem te delen met al je vrienden. En abonneer vooral hier beneden voor nieuwe video's. En daarnaast, Dylan, jij maakt ook video's. Ja, Dylan Hagens, abonneer ook daarop. Ja, zeker weet je. Je kan het vinden in de beschrijving hier beneden. Net als Red Epic Studios, House of Comedy en Lorenzo Brown. Daarnaast wil ik je vragen voor een groen duimpje. En bedankt voor het delen met al je vrienden. Later. Fijne kerst. Geen Nederlander, geen Spanjaard. Je bent geen Nederlander, geen Spanjaard. Je bent geen Nederlander, geen Spanjaard. Nederlander, geen Spanjaard. Maar geen Spanjaard. Eigenlijke Turk. Doe natuurlijk een jurk. Je bent geen Nederlander, geen Spanjaard. Maar eigenlijke Turk. Je bent geen Nederlander, geen Spanjaard, maar eigenlijk een Turk.